Aandacht voor een groene vee. Bij dunne zwarte lippen, strak als touw, plooien de groefjes rond tot halve manen en tonen tanden uit het wit van zwanen. Dan trekt haar mond weer recht, star, in een vouw. Zij is het water van de lete trouw en snuift de hete gassen van vulkanen. Met slierten haar, verward en soms in tranen, lijkt zij een onweerstaanbaar vreemde vrouw. Als die smaragden ogen je dan strelen en amoroze glimlach spreekt van nood, alsof zij zegt de pijn te willen delen, ontsluit zij stroef met sombere blik haar schoot en toont vermoeid, te midden van zoveel, in haar gezicht als liefje van de dood. Aandacht voor blozen. Heb je gezien hoe die vrouw naar je lacht? Haar volle lippen en sprekende ogen doen een beroep op je eer en vermogen haar te behagen de komende nacht. Ik weet niet waarom, maar die vrouw heeft macht. Zij zal een godheid als minnaar gedogen om dan, als ze wil, met haar wenkbrauwbogen hem te kleineren tot buit van de jacht. Zij is de dalnimf die Zeus heeft bedrogen. Dat is wat men zegt. Zo gaat het verhaal. Hij zou zich wreken, zijn hoop was vervlogen. Atlantis verzonk hij met stuitend kabaal en huwde toen Hera, triest en belogen. Ze siert je gezicht nu, rood als koraal. Aandacht voor een crisis. Een minnares die zich misdraagt. De drift die uit je cellen brandt wanneer de buurvrouw het weer vraagt. Dat rode mokkel aan het strand. De wufte loomheid van haar geest. De traantjes die er moeten vloeien. Het maakt je stilaan tot een beest. Dat menig typje weet te boeien. Kees Godefroy.